maken om af te stellen. Kortom, daar kun je dan wat gevoel bij hebben. Een combinatie die zichzelf keer op keer weer verbetert en keer op keer weer overklast. Maar dat geeft ook iets aan op dit moment in dagplaatsje 6, 7 in de competitie. Daarmee geeft dat ook nog iets aan voor de top van de competitie, hoe hard en hoe snel het daar allemaal gaat. Oftewel aan de 4-cilinder, de maximale inhoud van 5,5 liter. Dan gaan wij eens even kijken wat we daar bij 27 ondervoeren uit kunnen komen. Eerst de boektreks over degene die zo glorieus naar de eindboot reed van de Limboot. We waren tot een tekenvoetenwagen zaten voor Boers in de Marijs. Zet hem voor